Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de nationale dialoog over de AOV vandaag is geschorst. Dat meldt de Extra vandaag, 4 november, had de 4e nationale dialoogsessie over de verhoging en de indexatie van de AOV moeten plaatsvinden. Maar, zo schrijft de krant, er is niets vernomen van de kant van de regering over of deze bijeenkomst is geannuleerd of toch doorgaat. U weet het allemaal, op 23 september begon het nog met minister Silvania, een nationale dialoog in de aula van de UOC. En vanaf dat moment zou er elke 2 weken gezamenlijk openbaar worden gesproken over dit onderwerp. De bijeenkomst van 21 oktober werd gecanceld door de minister van SOAW, Charity America Francisca. En die van 4 november weten we niet of die doorgaat, maar het lijkt zeker niet door te gaan. Op die manier is er dus weinig duidelijkheid over de indexering van de AOV. En dat was ook de reden waarom deze nationale dialogen waren opgesteld. Man Pin blij met uitlatingen minister. Dat is een vervolg eigenlijk op de discussie over die indexering van de AOV. Want zoals u weet, afgelopen vrijdag heeft een groep gepensioneerden gemanifesteerd. Ze hebben een gesprek gehad met de minister van SOAW, Charity America Francisca. En zij benadrukte dat de gepensioneerden recht hebben op indexering en dat er een schuld is aan de gepensioneerden. Of dit daadwerkelijk betekent dat er nu daadwerkelijk geïndexeerd gaat worden, is nog de vraag. Maar de fractie van Man Pin laat weten dat ze elke oplossing ondersteunen voor zowel de betaling van de indexering als de bestaande schuld aan de gepensioneerden. Man Pin is van de oppositie, maar vindt dat het een gezamenlijk verantwoordelijkheid is om de gepensioneerden de pensioenen te indexeren. Ze hebben daarvoor een reeks aan voorstellen aan de regering gestuurd, zoals onder meer de wettelijke basis die nodig is voor de toeristenbelasting te verhogen en ook een toeslag in te leggen op geldtransfers naar het buitenland. Er moet op allerlei verschillende manieren worden gekeken hoe we die indexering zo snel mogelijk kunnen laten plaatsvinden, aldus de fractie van Man Pin. Motorrijder rijdt tegen stoplichten in een merkelijk ongeluk. Gisteren in de middag bij de McDonald's op de Santa Rosaweg reed een brommer tegen een stoplicht aan. Werd meteen een ambulance opgeroepen om het slachtoffer met spoed naar het CMC te brengen. Wat zich precies heeft voorgedaan, dat weten we niet. Maar de bestuurder liep hoofdletsel op, brak een been en had ook inwendig letsel. De politie sloot daarna de weg af, zodat de verkeerspolitie samen met de forensische dienst het onderzoek kon uitvoeren. Alarmerend aantal ongelukken, dat schrijft de Extra vandaag. En heel veel ongelukken worden veroorzaakt doordat mensen door het rode licht rijden. Afgelopen dagen waren er verschillende ongelukken, onder meer op de kruising van de Goosieweg en de Schottegatweg Noord. Er was een ongeluk bij de kruising tussen de Frater-Radulfusweg en de Nelweg. Er moesten allemaal mensen naar het ziekenhuis worden gebracht. En vooral op grote kruispunten zoals Munonobo, Nieuwe Haven, Soefisveld, Schottegatweg Noord, Salinja en de Helmin-Wiels Boulevard gebeuren regelmatig ongelukken. En heel vaak doordat mensen nog denken nog even door rood te kunnen rijden. De Extra heeft een aantal foto's op een rij gezet en het ziet er vreselijk uit. Dus een oproep aan de mensen, zeker nu we aan het eind van het jaar toe gaan, waarbij het drukker is op de wegen, om zich aan de regels te houden. Nationale campagne tegen vapen. Vapen, dat is elektronisch roken, verspreidt zich snel onder kinderen op Curaçao. Sommige kinderen beginnen zelfs al op 8-jarige leeftijd. En daarom hebben het CMC-ziekenhuis, het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur en de Fundación Manejo de Adicción, FMA, de krachten gebundeld. Ze gaan de jeugd proberen te beschermen en gaan langs de scholen om informatie te geven over de gevaren van vapen. Het gaat om interactieve voorlichtingssessies en daarin zal worden benadrukt dat e-sigaretten, zoals vapen ook wordt genoemd, nicotine, zware metalen en giftige chemicaliën bevatten. En die kunnen leiden tot verslaving, longschade en blijvende ademhalingsproblemen.
Ministers spreken met de Surinaamse president, de Curaçaose minister-president Kilma Pik-Pisas, minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport Sitre van Heidoren en de minister van Justitie Shalton Hato hebben gisteren een gesprek gehad met de president van de Republiek Suriname, mevrouw Jennifer Geerlings-Simons. Ze was op Curaçao bij een tussenstop en in het gesprek is er onder meer gesproken over de orkaan Melissa, die veel schade heeft veroorzaakt in Jamaica, Haiti, Cuba en Bermuda. Ook de gespannen situatie tussen Venezuela en de Verenigde Staten is besproken. En er is gesproken waarop de landen nauwer kunnen samenwerken, Curaçao en Suriname, op het gebied van justitie, economie, landbouw en transport. Bedoeling om zo de wederzijdse belangen te bevorderen. Rode Kruis opent bankrekening voor Jamaica. Het Rode Kruis Curaçao heeft een bankrekening geopend om geld in te zamelen voor de slachtoffers van orkaan Melissa op Jamaica. Die heeft veel schade veroorzaakt. Veel mensen zijn hun huis kwijtgeraakt of hebben dierbaren verloren en zitten nu in een moeilijke situatie. Het consulaat van Jamaica op Curaçao vraagt om hulp en het Rode Kruis Curaçao heeft een bankrekening opgericht van de MCB 2004 en daarop kunnen mensen doneren. Even tijd voor een break. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, tudo custa na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Duo komt weer naar het Caribisch gebied. Om de zoveel tijd komt deze dienst, die vooral voor mensen die een studieschuld hebben heel belangrijk is. Die komen naar de eilanden en daarover zal nu informatie worden gegeven over het maandbedrag dat mensen in 2026 moeten terugbetalen. Voor sommigen kan dit bedrag lager uitvallen als zij hun inkomen doorgeven. Dat doen veel mensen niet en daardoor krijgen ze een wellicht hogere bedrag om terug te betalen. Daarom zegt Duo, kom naar een van de servicekantoren. Ze gaan naar Bonaire toe deze maand. Vanaf 24 november tot en met 5 december naar Aruba. Daarna naar Sint Maarten. En ze hebben een servicekantoor op Curaçao voor langere tijd. Daar kunnen mensen kijken van als ik mijn salaris aangeef, verlaagt dat misschien het bedrag dat ik maandelijks moet terugbetalen. Om mijn studieschuld te betalen. Doe er uw voordeel mee. Advocaat maakt de selectie bekend. De bondscoach van Curaçao, Dick Advocaat, heeft de selectie bekendgemaakt voor de laatste 2 kwalificatieduels. Jordi Paulina is opgeroepen. Die speelde vorig jaar nog bij de amateurs van USV Hercules, maar is nu naar Borussia Dortmund gegaan. En Devron Vonville van NEC maakt deel uit van de selectie. En Curaçao staat er relatief goed voor. 1 punt achter Jamaica. Als we winnaar worden van de pool, dan gaan we automatisch naar Amerika. Worden we tweede, dan volgen er nog meer kwalificatieduels. De wedstrijden zijn 13 november
op en tegen Bermuda. En de wedstrijd op 18 november die gepland staat voor gespeeld te worden op Jamaica gaat ook door. Dat heeft de FFK bekendgemaakt. Dus 18 november op Jamaica. Dan komt minister Moes naar Bonaire. Dat is Gauke Moes. De minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Hij brengt zijn eerste officiële bezoek als minister aan Bonaire dus vanaf vandaag, van 4 tot en met 6 november. En daarbij zal onder meer gesproken worden over de ontwikkelingen op Bonaire, maar staat ook het ministerieel 4 landen overleg centraal. Dat wordt deze week gehouden met ministers uit Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland. Dan gaan we naar een interview met Manfred van Veghel. Hij is directeur van Carmabi. En woensdag 5 november organiseren de Dutch Caribbean Nature Alliance en Carmabi een symposium. Het heet Healthy Waters, Thriving Nature, Vibrant Communities. Dat heeft onder meer ook te maken met het 70-jarig bestaan van Carmabi. Maar er wordt gekeken naar de toestand van het water, wat er verbeterd kan worden en hoe er vanuit wetenschappelijk onderzoek gekeken kan worden naar de resultaten. Kijk naar het interview met Manfred van Veghel. Meneer Manfred van Veghel van Carmabi, 5 november wordt er een mooi symposium gehouden. Dan gaan we ook vieren dat Carmabi al 70 jaar actief is in de wetenschap, conservatie, educatie. Wat voor symposium is het? We hebben een symposium over waterkwaliteit en de reden daarvoor is dat we zien dat de status van de riffen een probleem is. Mm-hmm. Er gaan een aantal wetenschappelijke publicaties komen in de komende maanden. En eentje daarvan is in december de status van onze koraalriffen. Dus daar willen we een verhaal over vertellen. En in dat verhaal moet dan duidelijk worden van hoe gaat het met de riffen op onze eilanden en in de rest van het Caribisch gebied. En wat betekent dat als de riffen langzaam verdwijnen? En wat komt er in de plaats? Algen, bacteriën. En wat is de impact dan op de waterkwaliteit? Is dat gunstiger of ongunstiger? Nou, we hebben daar onderzoek naar gedaan in het kader van het Land en Zee project, Sealink. Mm-hmm. Waar we samenwerken met allerlei universiteiten in Europa. En die resultaten worden binnenkort gepubliceerd. Is zeg maar in die wetenschappelijke publicaties gekeken hoe de situatie 70 jaar geleden was, 50 jaar geleden was, 20 jaar geleden was? We hebben wel informatie daarover. Dus voor de status van de riffen hebben we sinds 1973 foto's van een aantal kwadranten rondom Curaçao. Dat is wereldwijd de langste trendanalyse die we kunnen maken. Mm-hmm. Maar voor waterkwaliteit hebben we wel sporadisch metingen gedaan, maar niet continu. Wat wel is gebeurd is gedurende de COVID-periode dat we gemeten hebben van wat gebeurt er nou als er geen toeristen zijn? Wat gebeurt er als iedereen thuis zit? En er ook geen zonnebrand in het water is. Bijvoorbeeld, dus is de waterkwaliteit dan beter of slechter? Is de waterkwaliteit langs de kust gunstig ten opzichte van plekken waar veel toeristen komen bijvoorbeeld? Of ten opzichte van Willemstad? Of is de waterkwaliteit rondom het eiland ongeveer vergelijkbaar? Gaat het water wat vies is snel de oceaan op of blijft het rond het eiland? Nou, al die informatie die hebben we eigenlijk op dit moment beschikbaar. En we hebben de specialisten, onder andere Andy Haas, die gaat daar een verhaal over vertellen van het Nederlands Instituut voor Onderzoek ter Zee. Ja, u noemt die naam al. Welke sprekers zijn er nog meer? Nou, we beginnen met Mark Vermeij, onze wetenschappelijk directeur, die ook professor hoogleraar is bij de Universiteit van Amsterdam op het gebied van koralen. Die zal vertellen over de status van de riffen op de 6 eilanden. En dan hebben we vervolgens Andy Step die gaat vertellen over, als je dan weet hoe de status is van de riffen en de waterkwaliteit, wat is dan het gevolg voor actie? Ja. Dus hoe kom ik van wetenschappelijke informatie naar beleid voor de overheid naar concrete acties? Okay. Een van die acties kan zijn onder andere waterzuivering. En dat kan zijn van hoe moet het eiland Curaçao dat aanpakken. Want wij doen dat niet zo goed. We hebben volgens overheidsbronnen 16% van de huishoudens waarvan het water gezuiverd wordt. No. Haiti zit op 14%. Er zijn andere Caribische eilanden zitten op 96%. Dus daar ligt nog wel wat werk. Maar wat doen we thuis? We hebben beerputten. Is dat nou gunstig of niet? Of laten we het gewoon op 60 punten op het eiland gewoon in zee lopen? En wat gebeurt er dan mee? Dus wat kunnen we doen daarmee? Daar komt Jos Hill van de Nature Conservancy, die gaat daarover vertellen. En we hebben een voorbeeld bijvoorbeeld vanuit hoe Colombia dat doet.
Waarbij we dan Marco Tojcik hebben, die ook de coördinator is van United Nations Ocean Decade of Scientific Research. U noemt dat getal eventjes, 16%, dat is wel heel erg laag. En u maakt natuurlijk niet voor niets een vergelijking met Haiti, want dat is iets waar we natuurlijk heel veel in kunnen verbeteren. Ja. Heren en dames politici zitten ook in de zaal tijdens het symposium? Ja, we hebben iedereen uitgenodigd, maar we hebben al met GMN, VVRP, MEO, CTB gesproken over deze resultaten. Zodat zij zijn voorbereid op de informatie die beschikbaar komt. En wat we daaraan kunnen doen. Het is ook echt de bedoeling dat dit symposium een start is om iets te gaan doen. Dus niet een leuk verhaal en we hebben weer interessante informatie. De dag daarna zullen we op Camari met een man of 50 gaan zitten om te kijken van wat kunnen we nou concreet aan actie ondernemen vandaag. Dus dat geldt op het eilandniveau. Wat moeten we in de regio doen, samenwerken met andere eilanden. Maar wat kunnen we ook doen thuis? Moeten wij die beerpunt nog laten bouwen of moeten we iedereen een septic tank laten bouwen? Hoe snel moeten we Klein Hoffie en Klein Kwartier, maar ook de waterzuivering in Tergora weer optimaal maken, zodat alle huishoudens aangesloten zijn op riool? Wat als concrete punten. Ja, wat als er een nieuw hotel gebouwd wordt, wat voor voorwaarden ga je dan scheppen? Bijvoorbeeld te zorgen dat het afvalwater gezuiverd wordt. Wat gebeurt er als het afvalwater of zeg maar het regenwater op de landfill gaat? Moet de bodem beschermd worden zodat het water niet zeg maar zware metaal meeneemt naar zee? Al dat soort dingen zijn onderzocht en daar komen hele bijzondere informatie naar boven. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Peru heeft de diplomatieke betrekkingen met Mexico verbroken. De Peruaanse regering heeft gisteren aangekondigd dat ze de diplomatieke betrekkingen met Mexico hebben verbroken. En dit komt omdat Mexico asiel had verleend aan een voormalige premier van Peru. Die wordt onderzocht vanwege haar vermeende betrokkenheid bij een mislukte staatsgreep in 2022. En Mexico en Peru is heel teleurgesteld dat Mexico deze persoon voorlopig in Mexico laat zitten, in de residentie van de Mexicaanse ambassade in Peru. En gezien deze onvriendelijke daad worden alle banden verbroken, alle diplomatieke betrekkingen. Mexico noemt de reactie van Peru buitensporig en disproportioneel. Zij beroepen zich op het internationaal recht. Wij houden het nieuws voor in de gaten op Curaçao en de omliggende eilanden in de regio en dat blijven we doen. Morgen zijn we er weer. Extra Journaal. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens.